gaan rennen, jongen. Klaas die komt zo. De deur open? Nee, die zegt wel. Oh. Kijk, zie je? Kijk, Klaas komt eraan. Staan klaar. Jongens, kent even aan met die verwerking. Ja. Aapjes kijken. Ja? Hey, hebben we heel nieuws erbij? Ja? Ja, nieuws. Weet even verbinden en weer op YouTube zetten. Ja. Stand van. Eeuw! Ja! Hadden! En op YouTube zetten.